learn our Bibles deeper and better. Deze ochtend, met Gods wil, gaan we ons Bijbel dieper leren kennen. And we need to have our Bibles, En we hebben onze Bijbels nodig. and the Lord, the Holy Spirit, will lead us from text to text. En de Heilige Geest en God zal ons leiden van tekst tot tekst. And but before we do, Maar voordat we dat gaan doen, I would like to claim a promise. wil ik graag een belofte claimen. John 14:26. Johannes 14:26. 14:26. So this morning you won't have PowerPoint. Deze ochtend zal er geen PowerPoint zijn. You need to turn the pages of the Bible yourself. Je moet zelf in de Bijbel gaan en bladeren. So that was done on purpose, Dat is met een doel gedaan that you learn your Bible. om je Bijbel te leren kennen. The Bible says in John 14:26, De Bijbel zegt in Johannes 14, But the Comforter, 26. which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. 14:26. Oké. Maar de trooster, de Heilige Geest, die de Vader zenden zal in mijn naam, die zal u in alles onderwijzen en u in herinnering brengen alles wat ik u gezegd heb. So it is the Holy Spirit that is going to teach us, Zo, het is de Heilige Geest die ons zal leren. and also he will bring things to your remembrance, Hij zal ook degene zijn die ons dingen in ons gedachten brengt. what you have studied with him in his word. Wat je geleerd hebt tijdens het studeren van zijn Gods woord. Otherwise, he cannot remember you, remind you. Anders kan hij jou niet herinneren daar. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we come to thee in prayer, we komen tot u. asking thee for wisdom, We vragen u om wijsheid. for guidance, Om ons te leiden. for humility, Voor nederigheid. and for forgiveness of sin. En vergevenis van onze zonden. Oh, Father, we and I acknowledge O Vader, ik en wij erkennen that R and am a sinful man. dat wij een zinvolle en zondige personen zijn. And we ask you, Lord, that you grant us the presence of the third person of the Godhead En we vragen u, Vader, dat u de derde persoon van de Godheid brengt. to abide in our minds, Om in ons gedachten te komen. to receive and understand, Lord, the message this morning. Om uw boodschap deze ochtend te begrijpen. Oh, Father, we thank you because we can claim these promises by faith. Vader, we danken u dat we deze beloftes kunnen claimen door het geloof. Oh, Father, please teach us. Vader, onderwijs ons. And thank you for being so patient with us. En dank u wel dat u zo geduldig met ons In bent. Jesus' name and for his sake, In Jezus' naam. amen. Amen. I want to say that parables are messages for the end time. Ik wil zeggen dat de gelijkenissen zijn boodschappen voor de einde der tijd. So this morning you won't see current events. Dus deze ochtend zullen we over de eindtijd hebben. So no news this morning. Dus niet not nieuws? No news. Non-nieuws? No news like from no news articles and so forth. Oké, nieuwsartikelen. Soort van. But you'll get news from the scriptures. Maar we krijgen nieuws vanuit het geschrifte. Okay, Matthew 7 verse 24. Oké, we gaan naar Matthäus 7. There is a construction going on. Daar is zijn ze aan het bouwen. And notice what it says. En lees wat er staat. Matthäus 7. 7:24. Oké, Matthäus 7, 25. 24. 24. Okay. Now, the person that is doing this building De persoon die aan het bouwen is is compared to a wise man.
is vergelijk naar een wijze man. Now therefore whosoever heareth these sayings of mine, Dus ieder die dit hoort, is verstandig. and doeth them, En doe het met hun. I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. En het is vergelijk met een verstandige man die zijn huis op een rotsgebouw heeft. Now we don't have so much time, Maar we hebben niet heel veel tijd. so here we have a building going on. Dus hier zien we dat ze aan het bouwen zijn. Upon where? Waar? Upon a rock. Op een rots. Who is doing the building? Wie bouwt? A wise man. Een wijze man. Okay. Now, why is this man wise? Oké, waarom is deze man verstandig? Now, first of all, let's see. What does the wise do? Wat doet wijsheid? In Proverbs, In Spreuken, chapter 3, hoofdstuk 3, verse 7. vers 7. So this wise man that is building upon a rock does not do something. Dus deze wijze man die aan het bouwen is op een rots, doet niet zomaar iets. Now, he doesn't do it because he's wise. Hij doet het niet omdat hij verstandig is. The Bible says, be not wise in thy own eyes. De Bijbel zegt, wees niet wijs in je eigen ogen. Now, what else? Fear the Lord and depart from evil. En wat staat er nog meer? Vrees de Heer en keer je af van het kwade. So what is the fear of the Lord dealing with? Dus waar gaat de veer van de Heer over? That carries wisdom with it. Dat wijsheid in zich draagt. It says, depart from evil. Het zegt, je moet je afscheiden van het kwade. And be not wise in thine own eyes. En wees niet wijs in je eigen ogen. So this wise man does not say, I believe. Dus deze verstandige man zegt niet, ik I geloof, think. ik denk, Is my own view. is mijn eigen denkwijze. Because this wise man is not wise in his own eyes. Want deze verstandige, wijze man is niet wijs in zijn eigen ogen. No, he doesn't do that. Hij heeft het niet over ik. What he does? Wat doet hij? Where is that Bible text? Wat zegt de Bijbeltekst? What is the will of God? Wat is de wil van God? What does the Lord want me to do here or there? Or what does the Lord believe here or there? Wat gelooft de Heer hier of daar? So that is what he cares about. Dat is wat voor hem belangrijk is. Now, what made him wise? Oké, wat maakt hem wijs? 2 Timothy. 2 Timotheus. Second Timothy 3:15. 2 Timotheus 3:15. Now, and I hope this morning you don't get offended. En ik hoop dat u deze ochtend niet je slecht gaat voelen. That you will take it in the right spirit Dat je het in de juiste geest zal aannemen. and yet personal at the same time. En daar ook persoonlijk aannemen. From the Lord to each one of us. Vanuit de Heer naar ieder van ons. The Bible says, "And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation, through faith, which is in Christ Jesus." En van jongs af de heilige schriften kent, die u wijs kunnen maken tot zaligheid door het geloof dat in Christus Jezus is. So only wise people can build upon the rock. Dus alleen wijze mensen kunnen bouwen op de rots. Now the rock is more than what you have heard before. Nou, de rots is meer dan hetgene wat we hebben The rock, gehoord. always you have heard that it is the Lord Jesus Christ, which is true. We hebben altijd gehoord dat de rots Jezus Christus is en dat is waar. But the Bible sheds more light on that. Maar de Bijbel geeft ons meer licht daarover. Now, these only wise people can build on the rock. Wijze mensen kunnen alleen maar bouwen op de rots. Foolish people build on sand. Onverstandige mensen bouwen op het zand. So the wise man building on a rock is the same as the five wise virgins. Oké. De wijze man die bouwt op de rots is hetzelfde als de 5 wijze maagden. The foolish man building on the sand
is the same as the 5 foolish virgins. En de onverstandige man die bouwt op het zand is hetzelfde als de onwijze maagden. So what made this man wise? Dus wat maakte deze man wijs? He says, from a child he has been studying the scriptures Er staat geschreven dat vanaf kleins af aan studeert hij de Bijbel. and obeying the scriptures. En de geschriften gehoorzaamt. And the scriptures made him wise unto what? En de geschriften heeft hem wijs gemaakt Salvation. tot redding. What is salvation talking about? En waar gaat redding over? Matthew 1:21. Marcus 21. Matthew. Oh, Matthäus 21. Matthew 1:21. Matthäus 1, 21. Matthew 1:21. What is salvation dealing with? And you will see. Waar gaat redding over? En dat zullen we zien. Some say, we can, well, of course, we cannot really judge things, Sommigen zeggen bepaalde dingen, maar ja, we kunnen het niet zomaar but oordelen. the Bible does. Maar de Bijbel kan dat wel. The Bible says, De Bijbel zegt, and he shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. oké, de Bijbel zegt, en zij zal een zoon baren en u zult hem de naam Jezus geven, want hij zal zijn volk zalig maken van hun zonde. So let's connect the cables. Dus laten we alles bij elkaar verbinden. So what is the study of the scriptures for? Dus waar staat het studeren van de geschriften voor? The study of the scriptures is to make thee wise unto salvation, Het studeren van de geschriften staat voor om de mensen wijs te maken voor redding. or to make thee wise to practice and to teach you victory over sin. Of de wijs te maken, praktisch te maken om redding voor zijn zonde. Over zonde. Overwinning van de zonde. Okay, now remember. Herinner, So why is this man wise? waarom is deze man wijs? Because he is not wise in his own eyes. Omdat hij niet wijs is in zijn eigen ogen. He will not say, somebody will read him a Bible text or a quotation, he will not say, I look at it different. He will not say that. Hij zal niet zeggen als iemand een bijbeltekst naar hem stuurt van oh weet je wat, ik zie het anders. Because he is wise. Want hij is verstandig. Now, what else? Wat nog meer? The study of the scriptures taught him to have victory over sin. Het studeren van de geschriften heeft hem geleerd om zonde te krijgen, vergeving te krijgen over zijn zonde. And as a result, he became wise. En daarvoor is hij wijs geworden. Therefore, Daarvoor, the teaching that there is no victory over sin de leerstelling dat er geen overwinning is over de zonde, belongs to the 5 foolish virgins group. hoort bij de 5 dwaze maagden. So anywhere you hear that, Dus als je dat hoort, then it belongs to where? dan waar behoort het? To the man that is building his house upon the sand. Bij de man die zijn huis bouwt op het zand. So it looks like a little bit is now a best standing. Dus het lijkt onstabiel nu. But what does the Bible say? Maar wat zegt de Bijbel? When the winds blow, Wanneer de wind waait, when the rains fall, wanneer het regent, the house fall. de huis zal wegvagen. Now, but let's see a bit some more. Now, let's see. Now, see now what time we have now. All right. Let me see. Yeah, all right. Now, this house Deze huis represents 2 aspects. staat voor 2 aspecten. One aspect is the house of the church at large. De ene aspect is from... The house of the church at large. Het staat voor het huis, de gemeente als totaliteit. And the other is the house of the individual character. En de ander is een gemeente van individuele karakter. Okay. Now, in Ephesians chapter 2, In Efesiërs hoofdstuk 2, are you there?
Okay, that's why I didn't bring PowerPoint. Okay, praise the Lord. Ephesians 2:22, the Bible says, Efesiërs 2:22, de Bijbel zegt, in whom ye are also builded. What does it say? In whom ye are also builded together for a habitation of God through the Spirit. oké, er staat, op wie ook u mede gebouwd wordt, 22. 22, op wie ook u mede gebouwd wordt tot een woning van God in de geest. So how is the building upon the rock made? Dus hoe is het gebouw gebouwd op de rots? Of the church at large and of the house of the individual? De totaliteit van de gemeente en de gemeente individueel. The third person of the Godhead is needed. De derde persoon van de Godheid is nodig. Therefore the teaching Daarvoor de leerstellingen that the Holy Spirit is not, dat de Heilige Geest niet, or believe it in a wrong way, of het geloof op een verkeerde manier, those cannot build a house upon a rock. Because you need the Holy Spirit. kunnen niet een huis bouwen op de rot, omdat ze de Heilige Geest niet hebben. So where do you build it then? Dus waarop bouw je? Upon the theories of man. Op theorieën van mensen, leerstellingen van Upon the mensen, words of man. op het woord van mensen. And that is upon the sand. En dat is op het zand. Okay. Now, the Holy Spirit also brings sanctification. De Heilige Geest brengt ook heiliging. 2 Thessalonians 2 Thessalonicenzen, chapter 2, verse 13. vers 2, nee, hoofdstuk 2, vers 13. The Bible says, but we are bound to give thanks always to God for you, brethren, beloved of the Lord, because God has from the beginning chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth. Maar wij moeten God altijd voor u danken, broeders, die geliefd bent door de Heere, dat God u van het begin verkoren heeft tot zaligheid, in heiliging door de geest en geloof in de waarheid. Okay, so the Holy Spirit brings in sanctification to build a house. Dus de Heilige Geest brengt heiliging om het huis te bouwen. Sanctification is character growth, no more than that. En heiliging heeft te maken met karakter, niet meer dan dat. Now, and that is brought by the third person of the Godhead. En dat wordt gebracht door de derde persoon van het Godheid. If people don't believe in Him, Als mensen niet in hem geloven, if people believe Him not to be a person but to be a force, whatever, als mensen geloven dat het geen persoon is, maar wat dan ook, then the sanctification will not be brought in, dan zal de heiliging niet volbracht worden. needed for the house. En wat nodig is voor het bouwen van het huis. Why is it needed for the house? Waarom is het nodig voor het bouwen? Because the house has to withstand winds and rains and tempests later. Ja, omdat het huis moet standvastig staan om winden en regen te kunnen weerstaan. Okay. Now let's see. Oké, we gaan verder. I cannot take you through all things, unfortunately. Ik kan niet alles doornemen, helaas. Let's see. Okay. Now, yes, this one. Now we're gonna go to an aspect of this building We gaan naar een ander aspect van dit gebouw. in the book of Proverbs. In Spreuken. Now we are talking about building houses. We hebben het over het bouwen van huizen. The house of the church at large and the house of the character. Het gemeente in het algemeen, maar ook het huis van ons karakter. Proverbs 24. Spreuken 24. And now we go to verse 3. En we gaan naar vers 3. Now we ask the Holy Spirit to help us break down this text. En we vragen de Heilige Geest om ons te helpen om deze teksten te begrijpen. Because the wise man studied the scriptures. Want de wijze man studeert de geschriften. The Bible says, De Bijbel zegt, through wisdom is a house builded, door wijsheid wordt een huis gebouwd
and by understanding it is established. En door inzicht wordt het gegrondvest. This text is directly linked to the building of the house in Matthew 7:24. En deze tekst is een gelijk verbintenis met Matthäus 24. He that builds like this, I will liken him unto a wise man, Hij bouwt gelijk een wijze man. because through wisdom is a house builded. Want door wijsheid wordt een huis gebouwd. Okay, now how does wisdom build houses? Oké, hoe kan wijsheid huis bouwen? Chapter 9 of Proverbs. Hoofdstuk 9 van Spreuken. Chapter 9 of Proverbs, verse 1. 9 vers 1. The Bible says, wisdom has builded her house, she has hewn out her 7 pillars. De hoogste wijsheid heeft haar huis gebouwd, haar 7 pilaren uitgehakt. Now, so wisdom hews out 7 pillars for her house. Dus wijsheid heeft ze 7 pilaren uitgehakt om het bouwen van haar huis. Now, but what is the house that wisdom builds? Maar wat is het huis dat wijsheid bouwt? 1 Timothy 3:15, 1 Timotheus, 1 Timothy, chapter 3. hoofdstuk 3. Chapter 3, verse 15. No, 1 Timothy. Dus 1 Timotheus, hoofdstuk 3, vers 15. 1 Timothy chapter 3, verse 15. The Bible says, now this is the house that wisdom builds, remember. Oké, herinnert hè, dit is het huis dat de wijsheid bouwt. This house has 7 pillars Deze huis heeft 7 pilaren. to sustain, to keep up the house straight up. Om het huis recht te houden. The Bible says, but if I tarry long, that thou mayest know that thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of truth. Maar voor het geval dat ik langer weg blijf, weet u nu hoe men zich moet gedragen in het huis van God. Dat is de gemeente van de levende God, zuil en fundament van de waarheid. So the house, because wisdom builds houses, the house that wisdom builds is the church of God. Omdat wijsheid huizen bouwt, is de wijsheid die de gemeente heeft gebouwd. And this house has 7 pillars or 7 main doctrines in which it stands. En deze huis heeft 7 pilaren of 7 leerstellingen waar het op staat. Waar de waarheid in staat. Okay, now, so wisdom is building this church. Dus wijsheid bouwt deze gemeente. Now, this church, because wisdom is building it, then this church is built upon the rock. Omdat deze waarheid deze gemeente bouwt, is deze gemeente op het rots gebouwd. Because because wisdom is building it. Want wijsheid bouwt het. Now, how do we know that this church is wise? Maar hoe weten we dat deze gemeente wijs is? Because this church studies the scriptures. Omdat deze gemeente de geschriften studeert. This church has victory over sin. Deze gemeente heeft overwinning van zonde. And this church is not wise in her own eyes. En deze gemeente is niet wijs in eigen ogen. This church asks, what is the will of God? Deze gemeente vraagt, wat is de wil van God? Where is that quotation? Waar staat dat geschreven? To decide this or to think this way or that way. Om zo te denken of om deze beslissing te nemen. This church does not say, I believe. Deze gemeente zal niet zeggen, ik geloof. As my opinion. Het is mijn mening. I look at it this way. Ik zie het op deze manier. I, in a wise church that is built upon the rock, I is out of the picture. Een kerk, een gemeente dat gebouwd is op de rots, is de eigen ik aan de kant gelegd. Now, Gezet. okay. Now, so wisdom is building this house. Dus wijsheid bouwt deze huis.
Now, let's go to the book of Proverbs, chapter 1. We gaan naar het boek Spreuken, hoofdstuk 1. What is the agency that wisdom, let me see, wisdom is building the house of God. And let's see what this wisdom is. Ja, dus wijsheid is gebouwd op Gods waarheid. En laten we kijken wat wijsheid is. Proverbs chapter 1. Spreuken 1. Now we're going to read very carefully this text, We zullen het langzaam lezen. verse 20. Vers 20. Wisdom crieth without, she uttereth her voice in the streets. Buiten roept de hoogste wijsheid luid. Op de pleinen laat zij haar stem klinken. What did it say? Wat staat er geschreven? How is the Bible referring to wisdom? Hoe refereert de Bijbel naar wijsheid? It says she. Het staat geschreven zij. Now who is she? En wie is zij? Is it male or female? Is dat een vrouw of een man? Let's see one more time. Laten we nog een keer naar kijken. Verse 21. Vers 21. She crieth in the chief place of concourse, in the openings of the gates in the city, she uttereth her words. Zij roept boven het rumoer uit. Aan de ingangen van de poorten in de stad spreekt zij haar woorden uit. What did it say? Wat staat er geschreven? She crieth in the chief place. Zij Of concourse. roept. Now, question. En nu een vraag. Is wisdom a woman? Is wijsheid een vrouw? Why is the Bible using the pronoun she? Waarom gebruikt de Bijbel het woord zij? Now, the Bible is referring as if to a woman. De Bijbel heeft het over alsof het een vrouw is. Okay. Now, what is this woman then that is at the same time wisdom? Maar wat is deze vrouw die gelijk ook wijsheid is? Let's see. Laten we kijken. In chapter 1 In hoofdstuk 1 of Proverbs, verse Van- 8. van Spreuken, vers Wat? 8. 1:8 of Proverbs. Ja. Spreuken 1, vers 8. What is this woman? The Bible says, my son, hear the instruction of thy father, that is male, and forsake not the law of who? That is the female. Dus de Bijbel zegt, mijn zoon, luister naar de vermanning van je vader, dat is man, en verontzag het onderricht van je moeder niet, en dat is dan vrouw. All right. So, forsake not the law of thy mother. Verontzag maar de wijsheid van je moeder niet. So that means that wisdom is actually who? Dus dat betekent dat wijsheid eigenlijk wie is? The law of God. De wet van God. And wisdom is building her house, hewing 7 pillars. En het huis is gebouwd op 7 pilaren. Making wise men to build a house. Hij maakt wijze mannen om het huis te bouwen. Okay. Now, so wisdom is actually the 10 commandments. Dus wijsheid is eigenlijk de 10 geboden. Okay. Now, remember, let's see, I think it's this text. Laten we ook herinneren. Okay. Question. What is a synonym for the word rock? Oké, een vraag. Wat redeneert het woord rot? Rock is Deuteronomy 4:13. Dat kunnen we lezen in Deuteronomium. Deuteronomy 4:13. Deuteronomium 4, vers 13. What is another word for rock? Wat is een ander woord voor het woord rot? Let's see it together. Laten we samen naar kijken. Because now we found out that wisdom is talking about the law of God.
Nu hebben we kunnen bestuderen dat wijsheid de liefde van God, And we over de wanna liefde van know God gaat. if we are building on the rock. Lest we be surprised in the future. We zullen verrast zijn als we nu gaan studeren wat de rots voor staat, nog meer. Deuteronomy 4:13, the Bible says, Deuteronomium 4:13. And he declared unto you his covenant, which he commanded you to perform. Even what? 10 commandments, and he wrote them upon 2 tables of rock. Hij maakt u zijn verbond bekend dat hij u beval te doen. De 10 woorden en hij schreef ze op 2 stenen tafelen. So, what is then another symbol for the rock on which the house is built? Dus wat is een ander symbool voor het rots waar het huis is opgebouwd? So we know the rock is the Lord Jesus Christ, Want we weten dat het rots Jezus Christus is. but now we know that the rock is also the law of God. Maar nu weten we ook dat het rots ook de wetten van God zijn. So De how 10 to know geboden. whether we or the church are building the house upon the rock? Maar hoe kunnen we nou weten dat wij of de gemeente aan het bouwen zijn op de rots? Because the rock is the 10 commandments. Omdat de rots de 10 geboden zijn. But the 10 commandments Maar de 10 geboden forbids LGBT. verbiedt LGBT. The 10 commandments forbids women ordination. De 10 geboden verbiedt ook het inzegenen van The 10 vrouwen. commandments forbids a spiritual formation. De 10 geboden verbiedt spirituele formatie. The 10 commandments forbids apostasy in general, because it is the foundation of God's throne. De 10 geboden verbiedt afvalligheid in het algemeen. The 10 commandments forbids gay baptisms. De 10 geboden verbiedt het dopen van homoseksualiteit. The 10 commandments forbid gay marriages. De 10 geboden verbiedt ook trouwerij tussen een man en een man. So the 10 commandments are related to the laws of health. This is what it says. De 10 geboden is ook de gezondheidswetten. So the 10 commandments reject vaccination, Dus de 10 geboden verbiedt vaccinatie, pharmaceuticals, farmaceutische and wrong diets. en verkeerde diëten. All right. Oké, Question. een vraag. Natural question. Normal question. Een normale vraag. Is the church building on the rock? Is de kerk aan het bouwen op de rots? Or is building upon the worldliness and the words of man? Of is het aan het bouwen op wereldse wetten en op het woord van de mens? Now remember, Maar building on the herinner- sand is the same as to be on the 5 foolish virgins group. Maar herinnert, bouwen op het zand staat gelijk aan de dwaze maagden. Because you and I make the choice, Want jij en ik maken daar een beslissing in. and the church makes the choice also. Maar de gemeente ook. We don't believe in predestination. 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 My dear, predestination? We geloven niet in voorbestemming. The Lord chose a church Jezus Christus kiest een kerk and is going to keep it no matter what. en zal het houden, maakt niet uit wat er gebeurt. The Jews believe that. De Joden geloven dat. And we have, Paul says, and these things happen unto them for examples. En Paulus zegt, deze dingen gebeuren als een voorbeeld voor ons. Okay. Another question. Een andere vraag. Then with the church building upon all these things, upon the sand of man and the sand of the world, De gemeente die bouwt op al deze dingen, op het zand en op de leerstellingen van de wereld. what happens when the rains fall Wat gebeurt er wanneer het regent and the winds blow? of de wind waait? What happens to the house? Wat gebeurt er met het huis? Okay. So this Het zal parable weggevaagd is a worden. parable for the end time, Dus deze vergelijkenis is een vergelijkenis voor het einde der tijd. for the house of the character Voor het huis van het karakter and for the church at large.
En en voor de kerk in het algemeen. It prophesies the spiritual situation. Het profiteert deze kerk voor in de ages, lange tijd. Het prophesy de kerk voor de ages. It prophesies the spiritual situation. Oké. Oké, de geestelijke situatie wordt voorspeld. And it leaves with us the choice. En het laat voor ons een keuze. Do you want to choose to build upon his rock? Wil jij kiezen om te bouwen op het rots? Then it is through obedience, Dan is het door gehoorzaamheid. and it is through his word and his law. En het is door zijn wetten en zijn liefde. Now, so there we know if wisdom is building that house. En zo kunnen we weten of wijsheid deze huis aan het bouwen is. Building that house requires self-denial, Het bouwen van dit huis vraagt ook van ons om zelf te verloochen. faith, Het vraagt ons om geloof te hebben, but also loneliness. maar ook Loneliness. Loneliness. eenzaamheid. Oh, geloof. Why? Waarom? Because the biggest group Want een grote groep is not the wise virgins. zijn niet de wijze maagden. And the parable says 5 and 5. So And- equal numbers. Ja, en de vergelijkenis heeft het over 5 en 5. But it's not equal numbers. Maar het zijn niet evenige nummers. So you could have 1,000 foolish virgins and 5 wise virgins. Dus je kan duizenden dwaze maagden hebben, maar how much wijs? 1,000 foolish and 5 wise. En 500 wijs. So are you afraid to stand alone? En dus de vraag is, vrees je om alleen te staan? If you are afraid to stand alone, Als je daar bang voor bent om and alleen te that staan, makes you go on the other side, dan maakt het dat je de andere kant op gaat. then you need to be careful. You may receive the mark of the beast. Dan moet je oppassen dat je het merkteken niet krijgt. Because Satan has the majority. Want Satan heeft de meerderheid. And he uses the majority factor to tempt God's children. En hij gebruikt de meerderheid om Gods kerk te onderdrukken. In the world and in the church as well. In de kerk, maar ook zowel in de gemeente. Now, What- Sorry, in de gemeente, maar zowel in de wereld. what is your choice? Maar wat is jouw keuze? Are you afraid Vrees je to say this is what the Bible says, this is what the spirit of prophecy says? om te zeggen, dit is wat de heilige geschriften zeggen, dit is wat de geest de profetieën zegt. We stand on it, Staan we daarop. and so we will do. En zo gaan we dat doen. Even though the church entirely rejects you, Ondanks dat de kerk ons afwijst. all your friends go away, Al je vrienden je zullen verlaten. your acquaintances go away, acquaintances, Je kennissen zullen je verlaten. the people that you always love to socialize with. De mensen waar je altijd graag mee socialiseert. Oh, you this, you that, Oh, je bent dit, je bent dat. and they calumny you, En ze roddelen over je. they lie about you. Ze liegen over je. They say you are not Adventist. Ze zeggen je bent geen Adventist. Well, you may be more Adventist than them. Maar het kan misschien zijn dat jij meer Adventist bent dan hun. In the eyes of the Lord Jesus. In de ogen van Jezus Christus. We go to heaven on his terms. Wij gaan de hemel in op zijn termen, op zijn geboden. There are many people today believing that their partners will go to heaven even though smoking. Er zijn velen die vandaag denken dat hun partner de hemel in zullen gaan, ook al roken ze. Where do they get that from? Waar hebben ze dat vandaan? It's not from the word. Het komt niet vanuit het woord. Therefore, they are not wise. Daarom zijn zij niet wijs, As we saw in the study, zoals we net hebben gestudeerd. wisdom is built in the house. Wijsheid is gebaseerd op het huis. And the house is not wise in his own eyes. En het huis is niet wijs in zijn eigen ogen.
But when you say or you believe that your partner or yourself can be saved while smoking, Maar als jij zegt dat jouw partner gered kan worden terwijl hij rookt, for sure you never read that anywhere in the Bible, je hebt dat waarschijnlijk nooit ergens in de Bijbel gelezen, then you are wise in your own eyes, dan ben je wijs in je eigen ogen. and therefore you are a foolish virgin. En daarom zul je ook een dwaze maagde zijn. You think you are saved eating meat? Je denkt dat je gered bent terwijl je vlees eet. You don't read anywhere that in the spirit of prophecy. Je leest dat nergens in geest en profetieën. Then wise in your own eyes. Je bent wijs in je eigen ogen. You think you are saved disobeying God's laws? Je denkt dat je gered bent door het niet gehoorzamen van Gods wetten. Do you think you are saved while supporting a woman pastor? Denk je dat je gered bent door het supporten, My dear, supporting a woman pastor? ja, dat je een vrouwelijke inzegening ondersteunt. And by supporting, I mean congregating yourself in that church. En als je dat ondersteunt, dan betekent dat je jezelf ook, ja, dat je daar samenkomt in die gemeente. Because you are supporting by your presence apostasy, bold apostasy against God. Want door jouw aanwezigheid ondersteun je dat. God will not Afvalligheid. accept you, no, because this church is close by my house. Velen zullen zeggen, oh, deze gemeente is dicht bij mijn huis, vlak bij mijn huis. These are the arguments that we all hear Dit zijn de argumenten dat we alle horen on a weekly basis. in een dagelijkse gesprek. Is that how lightly we esteem our salvation? Is dat de manier hoe wij verlangen om onze redding te hebben? It's time to do what the Lord is asking, Het is tijd om te doen wat de Heer van ons vraagt. not what is easiest for you, En niet wat het makkelijkste voor jou is. and not what we think, En ook niet wat wij denken. but it does say the Lord. Maar wat de Heer zegt. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you for the Holy Spirit being with us this morning. we danken u dat de Heilige Geest in ons midden was deze ochtend. We thank you, Lord, because the Holy Spirit reproves the world of righteousness and sin. We danken u, Vader, dat de Heilige Geest ons wijst over overwinning van onze zonde. Father, we ask you that individually you help us build our house upon the rock. En we vragen u, Vader, dat u ons individueel mag helpen om onze huizen te bouwen op het rots. To commune with thee, Lord, in the scriptures. Dat wij ons mogen verbinden met uw geschriften. That you teach us, Lord, how to practice character and holiness. En dat u ons leert hoe wij ons karakter mogen praktiseren in heiligheid. Oh, Father, time is running out and yet you give us a little more time. O Vader, de tijd is bijna voorbij, maar we vragen u om ons meer tijd te geven. Lord, and we ask you that your Holy Spirit be doing the deepening in each heart. En we vragen u, Vader, dat uw Heilige Geest ons harten mag diepgronden. Oh, Father, we thank you for hearing our prayer. We danken u, Vader, voor het verhoren van ons gebed. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen.